Dit is de stekkerplek. En dit is een hele mooie bloementuin. Die is al 13 jaar oud. En elke keer wordt er mooier. Zo onderhouden je hem erbij dan wat? Ja, we zijn hartstikke druk te gaan. Ik minder dan hij, hè? Ja? Absoluut. Nou, ik ga overal wat onkruid delen en dat trommelt er dan van mij op, nou. En hij snoeit ik Soms te volle. soms te volle, ja. Jo ben ik wel aardig fanatiek. Nou, fanatiek in die zin, alles wat mij in het paard stiert, snoei ik er ook. Dat is het mooi soms net altijd, nou. En te kaal snoeien mij natuurlijk helemaal net, nou. Nee. Dus die orders die krijg ik soms wel, denk erom, dat mooi net en dat mooi net. Nou ja, oké, dan hou ik me daar maar om. Ja, eigenlijk ben ik een beetje tevreden natuurlijk. Maar, daar wil ik in remmen. Oké. Nou, we gedogen. Hè? Ik ben een gedoogpartner. Maar we hebben net zo volle ruzie natuurlijk, hè? Nee? Nee, we hebben eigenlijk nooit ruzie. Dat wie vroeger zat toen wel iets weer. Maar nou je hem grut bent, dan heb ik geen ruzie meer. Nee, maar we hebben altijd mooi naar het werk, nou, maar het bedrijf. En toen maar de tuin en de tuin, ja, dat jouwt rust. Ja, die mensen die komen te koffie en thee drinken, die vinden het ook allemaal prachtig, die hoekjes. Hè? Dat ze ja, op alle plekjes zitten kunnen. Ben je wel eens een ploeg kwijt? In de regel vregen we waar ze zitten hier. En dan brengen we ze daar de koffie op de thee wordt. Oh ja. We hebben één keer een vrouwhand, die ging er helemaal achter, helemaal in een hoekje zitten. En het meisje dat weer wat verdrietig. En toen zeiden ze, kom we zitten te screamen. Nou ja, dat duurde een minuut of 10 of een kwartiertje. Nou, ze zei, mukker ik heen en ik zei eerst maar net. Nou, toen zei ik hier aan de, toch maar even vrij, had ze wat hebben. Nou, toen ding ze haar verhaaltje, want ze hier de boot kreeg verkocht, haar man weer kreeg overleden. En dan moest ze even tot rust komen. Nou, ze kwam er heerlijk. Ze zei, hier gaat goed in op. Maar dat is wel een heel apart verhaaltje. Maar dat is mooi. Nou, dat de mensen hun ding kwijt worden. En dat weet je meer mooi als ik, hè? Dus het is ook nog wel een therapeutische tuin. Nou, weet je Nou, wel. wel ja, ja. Mensen die toespannen binnen, zeg ik, nou, die moeten maar eens een dag komen bij mij in de tuin. Kom maar. Hey. Kom eens. Ja, ja. Dus dit is Joris? Dit is Joris. Ja, de witte bokser. Ja, Ja. dat zul je net een soort, hè? Nee, dat zul je net een soort. Nee. Nee. En waarom moet je een witte bokser hebben dan? Ja, ik vind het wat een aparte hond en ik hou wel van apart, dus ja. Maar er is meer apart dan Joris, hè? Er is meer apart dan Joris. Joris is doof. Hoe roep je hem dan? Nou, dan tik ik hem even aan, hè. Ja. Het is gewoon een aparte hond. Er moet gewoon heel apart met hem omgaan. Dat is gewoon weer. Er moet altijd naar hem tar rennen. Je moet altijd laten, hij is doof. Als ik hem in de kamer heb, als ik hem hier buiten pakken wil, ik moet hem even naast hem staan en ik moet hem even mooi nemen. Ik kan nooit even roepen, kom jong. Maar je bent echt heel wies, man. Ja, ik ben heel wies. Ja, ik zou hem net graag bij missen willen. Nee. Nee. Nee, hè? Hij bloedt mooi buis, hij is pop. Ja, hij is poppie, ja. Dat is ik een pop. Ja. Maar ja, hij heeft een grote liefde. Het een grote liefde? Hij heeft een grote liefde. Ja, dat is de oerbuurman.
Ja, nou. Hij is nog wel iets. En dan is keer dat niet in. Dus dit is jouw grote maat. Ja, dat is niet maat. 12 oren aan beide kanten. Hè? Die honden hemzelf. Dus viel ik een mooie hoen? Het trots je lelijkheid is hij wel mooi, hè? Maar zij is gewoon een meertoon. Een definitie van mooi, dat zit van Bendenbarre bij. Qua uiterlijk, dat zou het niet meer. Echte leefde, hè? Echt al eerder. Ja, nou. Dan zie ik daarachter die squashtienen en het mooie weer, hij zei ik niet. En toen zie ik een paar keer heen weg te zien, van best het wel, best het net. En ik kijk achter die squashtien. En toen zag je dat ik mooi terug de poort en toen herkende me ik weer. Ja, of dat er me in huis bespeurt, dan gaat er ik leven. Ja, dan wil er gewoon hel worden. En dat is mooi ervan. Hoor. En zo nou aan de weer. Tegen per dag zo, maar hij is die hele beetje in dag ook goed. Ja, nou. Wat wil je dan nog meer? En jouw dooi? Mijn dag, ik. Je krijgt een knuffel. Ja. Hè? Van iemand die het meer. Daar heb je volle meer aan. Of nee?